Henry van Velzen op de Wijzenzee terwijl het in Nederland carnaval is. Nou, het carnaval gaat vandaag los. Alleen ik kreeg de mogelijkheid om ook naar de Wijzenzee toe te komen. Waar ik natuurlijk heel blij mee ben om met TV Oranje hier te wezen. In de feesttent die hier aan de zijkant staat. En dan als ik terugkom zondag meteen huppakee het carnavalskostuum aan en de stad in zingen en feestvieren. Ja, we hadden een carnavalzit met Harm Bolters en Tante Kippen. En natuurlijk met de blaaskapel That's All. Het kan altijd een stukje beter, zeggen wij altijd maar. Heb ik een nieuwe cd opgenomen bij Koos Albers. Die Henny Thijssen voor me gemaakt heeft met Bart van der Post. En die gaan we binnenkort opnemen en ja, die is weer te zien bij TV Oranje natuurlijk. Ja, het is een eigen nummer. Het is een ballad en een uptempo nummer hebben we opgenomen. Ik heb er zelf een heel goed gevoel van. En ik hoop dat hij aanslaat. Nou, we blijven doorgaan met zingen. Ja, ik denk in de toekomst dat we een verzamel-cd gaan opnemen. Waar we natuurlijk heel blij mee zijn om dat te gaan doen met de nummers die ik heb. Maar ook nog een aanvulling daarop.